Het is de Favier uit 1769. Het staat normaal in Frankrijk, daar is hij ook gebouwd. Het is een replica. Het originele staat in Parijs in een museum. En het is de eerste keer dat hij de landgrenzen voorbij gaat. En dat is ook de eerste show in Nederland waar hij te zien is. Wil je erop zetten, Waas? Martijn, dit is voor jullie de 31ste keer dat jullie dit festival bezoeken. Ja, dat klopt. Nu staat je vader, die staat, Ja, samen met staat pap. daar. Ja. En achter je zie ik nog 2 generaties, hè? Ja, dat zijn 2 van mijn 3 kinderen. Die gaan ook altijd mee. Al sinds dat ze in de luiers zitten eigenlijk. Ik ging als kleine jongen al met pap mee en nu gaan hun met mij mee. Dus dat is mooi. Ik heb meer met oude spullen als met nieuwe. Ja, je mag het niet meer zeggen, maar ze stinken nog echt en ze ruiken naar diesel. Dus ik vind dat mooi. Voor de echte liefhebber moet het gewoon een beetje stinken. Ja, voor mij wel, ja.